Lieve mensen, ik ben Boyke. Welkom back to a new adventure with Boyke. Vandaag gaan we lekker kandratiki maken. Je weet wel, hè, dat lekkere Surinaamse vis. Hè, dat is een beetje, ja, god, een beetje zilverachtig vis. Kandratiki, maar het is wel super lekker. Ja. En hoe gaan we de vis maken natuurlijk? We gaan de vis natuurlijk eerst een beetje bakken. Een beetje lichtbruin bakken. En dan gaan we hem sauzen in tomaat. Ja. Oké, blijf kijken, want hier gaan we dan. Hier heb ik dus de kandratiki, die kan je gewoon zo kopen in de toko. Dan moet je wel even goed schoonmaken natuurlijk. Goed wassen. En dan gaan we hem even licht bakken. Nou, mensen, kijk, zoals je kunt zien is hij eigenlijk een beetje gaan plakken. En daardoor is het niet echt goed gelukt. Dus wat ik ga maken. Ik heb snel even van bloem, zout en zwarte peper heb ik een beslag gemaakt. En die gaan we dan gebruiken. Ja. Voor de volgende, ja. Zie je, kijk, dit is wat gelukt is. En nou, het ziet er niet echt, ja. Kijk, bij Boyke zie je alles, hè. Dus ook al gaat het verkeerd, Boyke laat het gewoon zien. En nou, het is niet echt goed gelukt met de vis natuurlijk, maar dat maakt niet uit. Dan gaan we doen met beslag. En dan even kijken hoe dat eruit ziet, hoe het eruit gaat komen. Ja. Kijk, en deze doen we dus met beslag. Gewoon een beetje zout, zwarte peper. En dan beslag van bloem. En dan gewoon op vuur. Je ziet het verschil. Nou mensen, kijk, en hier heb ik de vis omgedraaid. Ja. Dus dit is zonder beslag. Ja. En dit is met beslag. En dan zie je dat de vis wat jammer genoeg wordt de vis steeds minder. Raar, hoe komt dat? Moet het vuur iets hoger? Kok? Moet het vuur iets hoger? Volgens mij moet het vuur wat hoger, maar oké. Ja. En die komt er nog eens knoflook en peper erin. En natuurlijk 2 kippenblok of bouillonblokken. Dit zijn Surinaamse kippenblokken. Surinaamse bouillonblokken.
En het vuur is nog steeds laag, mensen, dus ja. Als mensen willen weten, vragen aan mij van, hey Boyke, wat is het van het vuur? Kijk. Het is niet echt zo, het is nog een laag vuurtje. Ja, en dit gebeurt nog wel eens, ja. All in the game. Oké, dan is het, kijk, het is lekker op een laag vuurtje aan het koken, aan het bakken. Meestal maak ik het zelf glazig, maar dit wordt nog, ja, en ik doe het meestal op een hoog vuur. Ik maak het glazig en dan doe ik de rest. Maar hier is het anders. En ik heb gehoord dat het op een laag vuur moet, of waarom is het op een laag vuur? Voor de aroma van de knoflook en ui. Ja, dus daarom is het op een laag vuur. Hi boy, ik ruik het ook. 2 theelepels cherrypoeder. Mag niet uit welke merk. Gewoon huis- en keukenmerk wat je gewoon kan kopen. En dit zijn de mango's uit de diepvries. Mensen zullen denken van, hé, lekker op cassave. Nee, het zijn geen cassave, dit zijn echt mango's uit de diepvries. Ik zet de mango's pas later, maar hier kookt de mango alvast in met de masala. Ik ben benieuwd, want ik weet dat mijn masala gerechten altijd lekker zijn. En we gaan het testen vandaag, hoe dit zal smaken. Maar het ruikt wel lekker, mensen, dat wel. Ik moet zeggen, als ik dus ruik, dan ruikt het wel lekker. En dit is allemaal op een laag vuurtje nog steeds, mensen. En dat is wel goed voor de masala, want anders zal de masala verbranden. En nu verbrandt de masala niet. Dus voor de saus natuurlijk, tomaat. Doe een beetje Keltische zeezout in. De Keltische zeezout is er eigenlijk een premium saus, mensen. Echt. Je hebt de normale zeezout, dan heb je de Himalaya zout. En echt, en de superb onder de zout is de Keltische zeezout. Nou, dit laten we even koken en dan tot het een beetje gekookt is. En dan zometeen gaan we nog verder met de water erbij om te sudderen en dan voordat je weet is het klaar. Ik heb even wat zoetgoed erbij gezet. Op één gedaan en dan nog wat meer bij water. Oké dan. Oké, nou mensen, even de deksel eroverheen en dan zometeen doen we de vis erbij. Of de vis erin. En dan is hij klaar. Ja. Nou mensen,
Het vis was eigenlijk al gekookt. En dit laten we het even sudderen in de saus. En dan kunnen we zo meteen gaan smullen. Ja. Kamlatiki is een van de lekkerste vissoorten. Het is een lekkere zoete witte vis. Ja, uit Suriname. Nou, ik denk dat de kok maar een beetje raar aan het doen is. Nou mensen, na 25 minuten ziet het er zoiets uit. Ziet het er niet lekker uit. Lekker met mango erbij. En lekker kamlatiki in tomaten en bezala. Lekker in saus. Heerlijk. Nou mensen, ik heb het bord met eten hier voor me. En dat gaan we nu eventjes even proeven. Ik ben benieuwd. Ja. Eerst een beetje saus met rijst. Ziet u? Hij is al warm. Heerlijk. En nu een beetje vis. Een beetje vis. Mijn god. Het vis die smelt gewoon in je mond. Zo lekker. Echt. Nou, meer van dit soort video's zien. Laat het in de comments weten. Like en subscribe. En ja, tot de volgende keer maar weer. Ja, oké. Nou mensen, don't forget like en subscribe. Until next time. Bye bye.